Elk jaar wordt een oldtimer weekend in Goede gehouden. Voor 2 goede doelen en puur voor het plezier. Laten we eens gaan kijken. En dan komt er weer een beetje jeugdsentiment naar voren. Mijn vader reed op de Noordton met achterop een grote mand waarin brood zat. Het Oldtimer Weekend Groede, dat is dus een stichting ondertussen. En dat is nu voor de 7e maal dat we dat organiseren, de 7e jaar. En het wordt elk jaar gigantisch, elk jaar groter. We hebben 2 maal zoveel deelnemers als vorig jaar. En mijn gasten uit Batisch Limburg, ik ben hier met 14 auto's, dat zijn allemaal rond het bouwjaar 1930. En de andere 76 auto's, ja, gisteren waren er 76 aanmeldingen, dus ik denk dat er wel eens ongeveer zoveel. En waarom een Goede? Waarom moet het een gouden Goede? Waarom dat gehouden wordt in Goede? Nou, ik ben van oorsprong garagist. Oké. En ik heb altijd wat met oldtimers gehad natuurlijk. Ja. En is er iets aan gekoppeld aan een oldtimer weekend in Goede? Een rondrit. Een rondrit. Dus men heeft de burger oldtimers die rijden een rondrit. Ja. Die krijgen in Breskes ze middagmaal. En een burger oldtimer, was dat? De civiele oldtimers. Oké, ja. De burger oldtimer. Maar Ja. gisteren hebben we namelijk een militaire oldtimerdag gehad. Ja. En dan hebben we dus de motoren, die staan daar opgesteld. De motoren, Ja. Ja. de BSA en de Triumph en de Honda en de boel. Oldtimer motoren, daar zijn er ook een 25-tal van. En dan hebben we nog bromfietsen, daar zijn er ook een 30-tal van. Oude bromfietsen, 50ers, Ja. uit de jaren 50. Ja. En dan hebben we nog 42 fietsers in klederdracht uit de jaren 30. En die staan allemaal opgesteld hier rond de kerk, die lopen daar. En dan, En is het voor een doel? Is het voor een goed we doel? hebben elk jaar hebben we dus een goed doel. En naar waar gaat, dit jaar het Dit doel? goed doel is het voor de voedselbank. U bent deelnemer aan, wat deelt u mee? Ja, wij rijden met die antieke fietsen, dus met die grote en die kleine wielen een hoge bie genaamd. Ja. En ja, ik reed zelf al zo'n 30 jaar met antieke fietsen en dan vandaag hier in Groede. En dan rijden we een hele rond, ik geloof 25 kilometer dat het vandaag is. Spectaculaire opstijging. Ja, nog. Kijk eens aan, geweldige mensen. Als er afgesproken is, deze mensen. Waarom organiseer je Oldtimer Weekend in Goede? Het is begonnen met omdat ik zelf oldtimers heb. Ik heb 2 oldtimers. Een vriend van mij, Henk Riceeuw, mede-organisatie, maar ook in het bestuur, heeft ook oldtimers. En daar zijn we mee begonnen met een rit uit te zetten om de school in Groede te ondersteunen. Dat was toen een hele oude school, een Stomenschool. Dat was een actie om een nieuwe school en uit die hoofden is het ontstaan om een oldtimerrit in Groede te organiseren ten bate van de school. Het volgende jaar daarop, het was zo goed bevallen, met zoveel animo, dat we het jaar erop weer eigenlijk ervoor gekozen hebben om het te doen. En toen hebben we de kerk hier als goede doel benoemd. En op die manier is eigenlijk het goede doel aspect en oldtimers in Groede ontstaan.
aantal jaren geleden heeft deze wagen nog in Amerika, is geïmporteerd vanuit Amerika. De felgele Fiat. En gelukkig opzij durfde het naar het open dak. Dit wordt die Thunderbird, die in helemaal film voorkomt. En Jeep. Prachtige openwachten. En deze Corvette die op een heel wat films een rol speelt. En hier komt die mooie oldtimer met een oldtimer caravan. Die natuurlijk extra moeite zal hebben op de smalle en bochtige wegen, maar wel sfeer teweeg brengt. En hier komt de Morris die ik daar even versleept voor de rol, sorry. Maar dat is geweldig mevrouw, laat de bord nog eens zien. Morris Minor Tour uit 1958, dus deze auto is 45 jaar oud. 45?